Dries, een nieuwe plaat? Ik heb een nieuwe plaat, ja. En die gaan we zo even doen. En het is een oud liedje van Joe Dolan uit 1970. En dat zong ik al jaren in het Engels, in het land. Ik denk, nou moet hij een keer in het Nederlands. En dat is leuk begonnen. Ik heb er ook een clipje bij gemaakt met een hele leuke tegenspeelster. Mariska van Kolk. Die zag ik in zo'n prachtige jurk. En toen dacht ik, die vrouw moet ik in mijn clip hebben. En dat heeft wel wat moeite gekost, maar ze is overstag gegaan. In die mooie jurk? Nee, dat heb ik er wel gevraagd. Toen zei ze nee, want ik heb er zoveel commentaar op gehad op die jurk. Die laat ik maar even buiten wegen. Het was anders wel mooi geweest. Ja, dan had hij nog meer aandacht gehad natuurlijk. Dan had de clip misschien in het journaal gedraaid geworden. Maar ze wou het niet. Goeie actrice, dat viel me meteen op. Ik heb wel eens meer gewoon een meisje uit een café gevraagd van kan je even meespelen in de clip. En nou merk je opeens dat je een actrice tegenover je hebt. Kleine dingetjes, hoe ze dat allemaal uitbeeldt. Ja, het was een leuke dag. Zoals je misschien weet is het een keer mislukt, mijn concert in Ahoy. Ik ben op de achtergrond aan het werk om dat toch voor elkaar te krijgen. Misschien met wat steun uit het bedrijfsleven. Om iets meer zekerheid in te bouwen. Maar ik hoop dus dat ik jou binnen nu en een half jaar kan zeggen. Dries staat binnenkort in Ahoy.